ben hier vandaag bij de start van de Giro. De eerste etappe in Apeldoorn. En het is niet misschien een wedstrijd die ik zal gebruiken om renners te selecteren. Maar het is leuk om te zien om de ambiance zoals die hier is in Apeldoorn. Nou, hartstikke mooi en leuk om een dergelijk evenement mee te maken. Meestal ga ik niet met renners spreken tijdens een grote etappekoers, zoals de Giro of de Tour de France. Ik doe wel ieder jaar ga ik naar Parijs-Nice en naar Tirreno Adriatico. Dat is dan een mooie kans om even persoonlijk met alle renners te spreken die daar dan aanwezig zijn. Kunnen we het programma bespreken zoals dat eruit ziet voor de komende jaar. Daarin zit altijd een wereldkampioenschap of een Europees kampioenschap nu dat erbij is gekomen. Op basis van die verschillende parcoursen kijk ik uiteindelijk naar de kwaliteiten van renners en probeer die dan te matchen met het parcours zoals dat wordt voorgeschoten op een EK en een WK. Zo doe ik dat ook precies hetzelfde voor de Olympische Spelen. Ik ben inmiddels al twee keer in Rio geweest, waarbij ik één keer een wedstrijd heb meegemaakt. En de andere keer een trainingskamp, waarbij dan Robert Geesink en Steven Kruiswijk en Wilco Kelderman bij aanwezig waren. Zodat zij ook nog eens een keer kunnen ervaren hoe dat parcours is. Nou, op basis van dat parcours, wat heel lastig is, wat veel bergop is, zoek je uiteindelijk de specifieke kwaliteiten van renners en op basis daarvan maak je die selectie. Die selectie zal dan eind mei gebeuren. Nu als het gaat om de strategie die er waarschijnlijk zal worden gereden in Rio, dat zal ik pas vlak voor de wedstrijd bepalen. Nogmaals, dat is altijd met de kwaliteiten die je hebt, die de renners persoonlijk hebben. En op basis daarvan bepaal je strategie. Als het gaat om selecteren van renners, ja, ik zit vooral ook vaak voor de televisie en kijk de wedstrijden. Wat mij vaak opvalt is de verschillende kwaliteiten die dan worden of die men laat zien. Dat kan zijn de positionering in het peloton, het nemen van bochten. Op het juiste moment van voren rijden, dus positionering, iedere keer weer opnieuw, ook in de wedstrijd, is echt heel belangrijk. Dat zie je ook terug in uiteindelijk de uitslag van een wedstrijd en op belangrijke, cruciale momenten in de wedstrijd. Uiteindelijk kijk je vooral naar vermogens die renners leveren en de techniek die renners beheersen. Nu als het gaat om de kansen in Rio. Ik denk dat als we kijken naar de wegwedstrijd bij de vrouwen, de wegwedstrijd bij de mannen en de twee tijdritten, zowel bij de mannen als de vrouwen, denk ik dat we hele goede kansen hebben om 1 tot 3 medailles te halen. Dus ik heb goede hoop erop.